Mijn naam is Jan-Willem van Eyck. Ik ben directeur en eigenaar van de Drentse Golf & Country Club. Kijk, ik was natuurlijk met het spelletje bekend. Ik was een fanatieke golfer. En er was gewoon behoefte aan nog een golfbaan hier in Noorden. Een maatje van mij had de contacten hier met de gemeente in Assen. En die hadden hier al een bestemmingsplan liggen voor bos en golf. En dat was juist het moment dat wij met hun in contact kwamen. En zo zijn wij begonnen hier. We hebben in één keer het hele terrein ontwikkeld. Het terrein is 200 hectare en we hebben ook in één keer de 27 holsbaan aangelegd. De golfbaan wordt heel duurzaam onderhouden. Dat komt ook omdat we hier in een waterwingebied zitten. We werken hier eigenlijk alleen met organische meststoffen. En we zijn heel erg bezig hier om de baan ook schalen te maken. Dus dat we minder onderhoud hebben met machines en andere werkzaamheden. Een golfbaan bestaat uit leden. En we hebben hier ook veel mensen die een dag komen spelen. Dat zijn over het algemeen mensen die hier ook wat meer besteden aan horeca. Die blijven hier eten en die borrelen hier wat langer. En we hebben natuurlijk ook de mensen die hier blijven slapen. En die hebben dan in het arrangement ook eigenlijk het hele pakket zitten met ontbijt en avondeten. We hebben hier een businessclub die heel actief is. 145 bedrijven die hier lid zijn. Die spelen 6 keer per jaar een competitie. Dat is een heel mooi evenement waar iedereen elkaar eigenlijk ontmoet. En elk bedrijf wil er ook bij zijn. Operationeel doe ik eigenlijk niet veel meer hier. Ik hou me wel veel met detaildingen bezig. Vooral de investeringen die we hier doen, daar hou ik me bij bezig. Ik heb natuurlijk wel heel veel contact met de leden, met personeel. En het leuke vind ik is omdat we elk jaar weer een stap kunnen maken met de investeringen die we doen in de baan, in het clubhuis. Wat we hier doen is het terras vergroten. En eigenlijk is het dan zo dat je aan het water zit. Het is heel leuk dat mensen hier komen voor een plezier. En dat zie je ook gewoon, dat mensen hier blij rondlopen. En daardoor is mijn werk natuurlijk ook gewoon leuk. En je bent met horeca bezig, je bent in de baan bezig, je bent met onderhoud bezig. Dus je hebt heel veel faciliteiten waar je mee bezig bent. En zoals vanavond ook komt er een grote groep in de golflodge. Ja, die mensen die komen hier allemaal heel blij binnen en dat is gewoon leuk om te zien. In het zomerseizoen werken we hier met 40 mensen. En de verloning van het personeel doen we bij Management Team Noord. Ze geven ons vrij veel advies. Ze zijn heel kritisch ook naar ons, dat ze zijn hier ook zelf actief lid. We krijgen altijd een hele goede feedback van de jongens. Voor de rest is het natuurlijk ook heel belangrijk dat ze ons begeleiden met investeringen. Ik ben wel iemand die, als ik een vraag heb, dat ik die heel snel wil stellen. En dan is het wel heel prettig dat je ze direct kan bereiken. Ons doel voor de komende jaren is niet de directe groei. Het is eigenlijk, willen we hier de meest gasvrije golfbaan van Nederland worden. Daar is nog geen prijs voor, maar we hebben hier wel met personeel afgesproken dat als die komt, dat wij die gaan winnen.